Joep, waarom zitten we hier? Ja, nou, want er moet namelijk een archief komen van het cabaret. En dat is heel belangrijk, want wij zitten namelijk nog uit, wij zijn uit 87. Dus dan moeten ze moeten videobanden, maar in ons geval moeten ze waarschijnlijk zelfs 8 mm films moeten ze om gaan zetten, digitaliseren, zodat je kan zien hoe wij er 28 jaar geleden uitzagen. Ja, moet je kijken, die allemaal hebben meegedaan. Dat zijn, nou ja, noem ze allemaal op de grootste. Dat is vanaf Freek de Jonge, Bram Vermeulen, Theo Maas, Najib Amar. Ja, die hebben Leiden niet. Nee, Paul de Leeuw is met Kaandorp na de finale hier, hebben die seks gehad met elkaar. Dat is echt waar. Ik moet er niet aan denken. Ja. Nou, en dat staat digitaliseren. Kan dat op beeld worden vastgelegd? Oké. Ik ga storten.